investeer natuurlijk bij de sportverkiezingen in Boasterhem. En ik wil even zeggen dat het een geweldig initiatief is. Prachtig georganiseerd. En goed initiatief is dat de praatbeelden stiert natuurlijk. Hartstikke mooi. Nou, dat wil ik even melden. Nou, dan staan wij eigenlijk in de praathal van Praatadvies. En wij krijgen de sportverkiezingen van 2008. En volgens mij is het tegen Slag Nieuwwest. Dat was zo van. Dat kunnen we best wel stellen. Heel gezellige sportieve jongen. Ja. En met mooie winnaars. En dus we zijn zeer tevreden voor het talent hier in de Nederland. Dat is prachtig voor soort jeugd. Ja, Dus, heel soort jeugd. Ja. En ze hebben een hele mooie fraaie cadeau zeker. Ja, Elsenien had een mooie roos gekregen en een mooi onsdenken wat in de prijzenkast ging. Ja. Ja, dus super Johan. En nou is het maar net vol. Nee, de zeer is wel leeg en we hebben dus die praatpaal hier. Hè. Dus ik denk, nou, daar mag ik er extra maar even bij hebben. Ja. Heel makkelijk een minuut even vol praten. Ja, dat is op zich Nou, wel kennen, maar we kunnen heel Jonas volle praten. Ja, maar dat is toch heel goed ingericht. Dat vind ik geweldig van eigenlijk. Maar haast een borreltje hebben, dan ja? of dan die vellen. Ik zie hem heen. Ja.